Duurzaamheid is voor mij een integraal onderdeel van hoe we bestaan. Eigenlijk zou het geen begrip moeten zijn, maar is het gewoon het leven. En op die manier probeer ik het ook invulling te geven in wat ik doe. Tijdens mijn opleiding tot architect kreeg ik een lezing van César Peren, een van de oprichters van het bureau waar ik ooit stage ben gaan lopen. En in die stage bouwden wij een speeltuin van windmolenwieken. En dat was voor mij een soort van eye-opener dat je veel verder kan gaan met materiaalgebruik dan ik in mijn studie tegenkwam. Het eerste ding dat we maakten met windmolenwieken, de speeltuin, was ongeveer 15 jaar geleden. En sindsdien hebben we met ons architectenbureau Superuse een aantal van die projecten gedaan. We hadden altijd de hoop dat de markt zelf wel dat zou gaan oppakken en zou omarmen van oké, dit is wat we met restmateriaal kunnen doen. Alleen dat ging niet vanzelf. Dus we hebben Blademate opgericht om dit echt globaal bekend te maken dat je die wieken prima kunt hergebruiken voordat ze gerecycled moeten worden. De wieken die zijn gemaakt van glasvezelsterk polyester, dus dat is een keiharde kunststof. En dat is goed, want het is zodanig doorgeïnnoveerd dat ze steeds langer kunnen worden, steeds groter, maar toch relatief lichtgewicht blijven. En zo kunnen we zoveel mogelijk energie halen uit de luchtverplaatsing. Alleen de keerzijde is dat we iets heel sterks hebben gemaakt, wat super lang mee kan gaan. Het voelt heel erg ongemakkelijk om iets waar zoveel aandacht en energie in gestoken is, om er dan nog een keer energie in te gaan steken om het te vernietigen. Je kunt het veel beter in de vorm die het heeft, nog een tweede leven geven, voordat je die recyclingprocedure ingaat. Voor mij klinkt het inmiddels allemaal heel logisch om op deze manier te denken, maar het is natuurlijk ook een mindset die we getraind hebben. Ik werk nu 15 jaar op deze manier. Dat betekent dat je blik op een bepaalde manier veranderd is. Je kijkt anders naar je omgeving en je ziet kansen waar andere mensen alleen maar afval zien. En ik hoop dat we in het maatschappelijk debat en verkeer langzaam toe kunnen naar een gemeenschappelijke common sense die voor iedereen te begrijpen is van nee, dit kan eigenlijk niet meer. Met ons kantoor hebben we ervoor gekozen om te zitten in Blue City. Dat is een pand dat we mede zelf hebben ontwikkeld, het voormalige subtropisch zwemparadijs Tropicana. En alleen al het hergebruik van dat pand is natuurlijk super belangrijk. In de projecten die we doen, waar we materialen hergebruiken, proberen we altijd zo lokaal mogelijk materiaal te oogsten. Want hoe minder je het hoeft te transporteren, hoe duurzamer het meestal is. Dus het is voor ons common sense om te kijken in de omgeving waar we werken. En soms is dat 10 of 20 kilometer, soms is dat 200 kilometer. Maar hoe lokaler, hoe duurzamer. Ik vind het belangrijk in mijn werk om niet alleen te laten zien dat we mooie dingen kunnen maken met hergebruik, maar dat we ook bewijzen dat het een duurzamer alternatief is. Bijvoorbeeld voor de speeltuin hebben we uit laten rekenen dat we ongeveer 90% CO2-reductie hebben ten opzichte van een gewone speeltuin met evenveel speelkwaliteit. Dus ook met 4 torens, klimnetten, 2 glijbanen, etc. Een van de uitdagingen voor ons is dat het in veel gevallen nog nooit gedaan is. Dus wij moeten niet alleen bewijzen dat we het kunnen doen, we moeten ook alle andere dingen eromheen bewijzen. En heel veel mensen denken daarom dat hergebruik moeilijk is. Maar als je kijkt naar hoe mensen er in hun persoonlijke leven mee omgaan, is bijna iedereen die een volkstuintje heeft wel hergebruikte kozijnen of hergebruikte planken. En maakt daar iets van. Het leuke met hergebruik in projecten is dat je nooit precies weet wat je krijgt. En voor ons was de uitkomst van de speeltuin dus ook een verrassing. Maar op het moment dat je dan daadwerkelijk de opening hebt en die kinderen rennen naar binnen en die kunnen hun eigen fantasie loslaten. Dus de ene keer is het een ruimteschip, de andere keer een konijnenhol. En ze komen ook bij je om te zeggen van ja, ik vind dat dat gat daar verkeerd ligt, want ik ben er per ongeluk ingestapt en nu doet mijn enkel pijn. Maar dat is ook, een speeltuin is een plek om te leren. Dus een plek waar je kunt vallen en opstaan. En dat kunnen we hier heel mooi mee laten zien. Het is denk ik heel belangrijk dat we met z'n allen onze blik veranderen en trainen op hoe gaan we om met materiaal, hoe gaan we om met afval, hoe kunnen we het opnieuw inzetten. En eigenlijk is dat een systeemverandering die door de hele maatschappij gaat. Dus niet alleen op materiaal, maar ook op energie, op kleding, op wat je maar bedenken kan.